Klinkende glazen, hard gelach, dronken gestommel, kerktorens slaan, hamers slaan, er wordt aan de weg getimmerd, voetstappen, nog meer gelach. Dat is wat ik hoor. Ik ben singer-songwriter en nu ook stadsdichter van Eindhoven. En ik ben hier geboren en getogen. In het donker, met mijn ogen. Ik heb hier ook alle kneepjes van het vak geleerd. Het is allemaal begonnen op het Stadhuisplein, waar ik tijdens schooltijd als spijbelend met mijn gitaar op schoot mijn eerste liedjes begon te schrijven. Zoeken wij op de verkeerde plek. Ik maak poëtische pop op zijn kortst. Mijn liedjes zijn eigenlijk een beetje dubbel, want ze zijn en vaag poëtisch metaforisch en super eerlijk als een soort dagboek. Vieze voeten, dan altijd. Dat eerlijke, dat past heel erg bij Eindhoven, denk ik. Ah, ah, ah.